Ik zit hier super alle dagen als een wilde te schreeuwen en ben ik al een mooi aan opsketten, vind ik zelfs. Dus voor mij is het idee om hier in Denemarken te zitten al aardig slagen wat dat ongeveer, omdat er dus nou al een mooi beginsje leidt. Verder wil ik ook Joerdijkse dichters uit Aarhus en omkrieten moeitje om iets meer in de Deense literatuur te starten en ook om de nieuwsgierige contacten op te dwaan. En ook dat is al redelijk makkelijk gaan. Er wordt dan wel eens zijn dat Deen vrij wat op haar zelfs binnen, maar ik moet zeggen dat ik eens die ondervinding totaal net ha. Dus ik ben dus toegankelijk als wat, dat ik eens vrij makkelijk ertussen komen ben. Zo heb ik zelfs ook al aan het vaardragen geweest in Leuwers Boekcafé en bij een bewennersvereniging en dat wie ik beide in Aarhus. Dat gaat dan zowel in het Fries als in het Deens als het Engels. En ik wil ook voor ENSAF, dat is het Fries Literair Tijdschrift, wil ik korte filmpjes maken van de dichters hier bij wijze van introductie wat je zal baat in Aarhus en omkrijten aan het Fries literaire publiek. Daarbij aansluiten ben ik ook gewoon van haar een oor te zetten naar het Fries. En dat is een mooie wijze van mij om daar mijn poëzie te wijzen, maar ook vanzelfs om in Deens verbeteren te kennen. Maar net systeem, daar had ik lekker goed wel 10 uur om ook nog eens een blokje om. Dus eens mijn horen worden hoe ik me hier in Denemarken in het liedse plakje Ketroep bevast net te vervelen.